ben niet snel tevreden. Als journaliste heb ik daar natuurlijk een neus voor. Ik ruik het meteen als er stront aan de knikker is. Als er ergens een luchtje aan zit, dan ben ik weg. Dag, schat. Ik ben altijd en overal enorm kritisch. Vooral op mijn kleding. Oeps, boobies. Laat mij de was nou maar doen, want Bram die houdt zich vaak niet aan de regels. Die maakt het vaak veel te bont. U schetst een weinig rooskleurig beeld. Maar ik doe het allemaal graag. Bram houdt nou eenmaal van een lekkere, schone bef. Ik hoor het u zeggen. Is het wit genoeg? Prachtig. Want door Bram zijn contacten vindt hij natuurlijk nog wel eens een paardenhoofd in zijn bed. Mevrouw Jinek, uw bewering is abject en infaam. Ik vind het vooral belangrijk dat we daarna weer samen tussen de schone lakens kunnen. Jij toch ook, Bram? En ik heb ronduit een pesthekel aan een vuile deken. Het blazoen moet gezuiverd. Ik stel er prijs op dat alles fris gewassen is. Een en ander geheel volgens de witwasregeling. Je hebt er niks aan als de vuile was wordt buiten gehangen. En daarom gebruiken wij Robijn Klein maar Fijn. Voor als wit echt wit moet zijn. En zwart eigenlijk ook. Wat is het toch een sloddervos? Bram? Ja, liefste? Is je Franse suikertante weer langs geweest? Nou heb je weer 1,5 ton in je broekzak laten zitten. Geen commentaar.